السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ik zal vandaag nog wat meer details vertellen over de slag van Hunain. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Mekka verliet, benoemde hij Hazrat Attab bin Asid tot gouverneur van Mekka. Hij was de eerste benoemde gouverneur van Mekka. En Hazrat Attab was destijds ongeveer 20 jaar oud. Hazrat Mu'adh bin Jabal kreeg de verantwoordelijkheid om de mensen van Mekka te onderwijzen. Een introductie van Hazrat Attab is als volgt. De naam van zijn vader was Asid bin Abil Is bin Umayya. Beiden waren vooraanstaande figuren binnen de Quraysh en felle tegenstanders van de islam. De naam van zijn moeder was Zainab. De vader van Attab was overleden voor de verovering van Mekka. En de staat van afkeer van Attab jegens de islam was zodanig dat op de dag van de verovering van Mekka, toen Hazrat Bilal de adhan in de Kaaba uitriep, Attab tegen zijn kameraden zei: God zij dank is mijn vader overleden, voordat hij naar deze adhan hoefde te luisteren. Hoe dan ook, Attab aanvaardde de islam na de verovering van Mekka. Eens zag de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn vader, Asid bin Abil Is, in een visioen. Als moslim en als gouverneur van Mekka. Hij stierf in een staat van ongeloof. En nu werd de interpretatie van het visioen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gemanifesteerd via zijn zoon Hazrat Attab. Volgens een andere overlevering zag de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in een droom dat Attab de poorten van de hemel naderde en er met grote kracht op klopte. Uiteindelijk gingen de deuren open en hij ging naar binnen. Volgens nog een andere overlevering zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: ik zag de vader van Attab, Asid, die een ongelovige was en in een staat van ongeloof stierf, in de hemel. En ik dacht, hoe kan Asid de hemel binnengaan? Op de dag van de verovering van Mekka zag de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Attab bin Asid en hij zei dat dit is de persoon die ik in de hemel zag, breng hem bij mij. Hij werd voor hem gebracht en hij benoemde hem tot gouverneur van Mekka en zei: O Attab, weet jij over welk volk ik jou als gouverneur heb aangesteld? Ik heb jou aangesteld als leider van het volk van Allah. Behandel hen daarom met vriendelijkheid. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei dit 3 keer tegen hem. Hij bleef gouverneur van Mekka totdat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam overleed. In een andere overlevering wordt vermeld dat hij de gouverneur van Mekka was, zelfs tijdens het kalifaat van Hazrat Abu Bakr, en dat hij overleed op dezelfde dag dat Hazrat Abu Bakr overleed.
Volgens een andere overlevering bleef hij in leven tot het kalifaat van Hazrat Umar. Met betrekking tot de reis van Mekka naar Hunain staat er geschreven dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vertrok naar de slag van Hunain op zaterdag 6 Shawwal. En hij bereikte Hunain op de 10e dag van Shawwal. Volgens Ibn Kathir vertrok hij op de 5e van Shawwal. Op de dag dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar Hunain vertrok, vergezelden 2 van zijn gezegende vrouwen hem. Het waren Hazrat Salama en Hazrat Zainab. Volgens andere overleveringen waren dit Hazrat Salama en Hazrat Maimuna. Volgens authentieke overleveringen is het echter zo dat Hazrat Salama en Hazrat Zainab hem vergezelden. Wat het aantal moslims betreft, wordt er vermeld dat het aantal van het moslimleger in de slag bij Hunain, hoewel minder dan die van de vijand, groter was dan in al hun voorgaande gevechten. Dit betrof niet alleen het aantal soldaten, maar ook hun wapens. Geleerden van de expedities hebben geschreven dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met 12.000 moslims op pad ging. Hieronder bevonden zich 10.000 metgezellen die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vergezelden vanuit Medina bij de verovering van Mekka. En 2000 vertrokken met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vanuit Mekka. Sommigen zeggen dat het er 14.000 waren. De meeste overleveringen spreken echter over 12.000, waaronder 2000 nieuwe moslimbekeerlingen uit Mekka waren. Degenen die beweren dat ze 14.000 waren, zeggen dat er 12.000 mensen vanuit Medina kwamen in plaats van 10.000. Ze zeggen echter dat er 2000 mensen vanuit Mekka kwamen. Op weg naar Hunain was er een grote jujubeboom met de naam Dhat Anwaat, waarvoor de afgodendienaars grote eerbied hadden. Bovendien hingen ze hun wapens aan deze boom als een goed teken voor de overwinning. Ze gingen ook naast deze boom zitten voor aanbidding en betuigden er grote eer aan. Toen het moslimleger langs deze boom trok, vroegen sommige nieuwe moslims uit Mekka de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om ook voor hen een soortgelijke boom aan te wijzen. Hierop zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: Allahu Akbar, Allah is de grootste. U hebt hetzelfde gezegd als wat het volk van Mozes tegen hem zei. O Mozes, maak voor ons een God, zoals zij goden hebben. Hij antwoordde hen: jullie zijn werkelijk een onwetend volk. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei verder: het is zeker dat jij de mensen uit het verleden met zulke daden zult navolgen. Zoals reeds vermeld, voor de slag van Hunain hadden 2000 van deze pas bekeerde jongeren zich ook aangesloten, in wiens harten de islam en het geloof nog niet stevig gegrondvest waren. Nog bezaten zij enige bijzondere vaardigheid in oorlogsvoering, in die mate dat ze niet eens goede regelingen voor wapens hadden getroffen. En het was juist door deze mensen dat de paniek bij Hunain ontstond, wat leidde tot tijdelijke paniek en terugtrekking. Zo waren er ook mensen uit Mekka die geen moslims waren, die op pad gingen met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Sommigen waren te paard en anderen te voet, in die mate dat zelfs vrouwen op pad gingen, alleen om te zien wat de uitkomst van de strijd zou zijn. En als de moslims de overwinning behaalden, zouden ze een deel van de buit ontvangen. En ze hadden er geen enkele zorg over, of de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam of de metgezellen enige letsel of schade zouden lijden. Een deel van hen sloot zich alleen als toeschouwers aan.
En onder hen waren ook enkele afgodendienaars, die, terwijl ze in hun staat van afgoderij bleven, waren gekomen. Het aantal van zulke afgodendienaars wordt geschat op bijna 80, waardoor sommige biografen hebben geschreven dat dit de eerste strijd was waarin de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hulp nam van afgodendienaars. Terwijl de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voor deze strijd nooit een afgodendienaar toestond om deel te nemen aan de strijd. Want hij zei altijd: wij zoeken geen hulp bij een afgodendienaar. Volgens hun visie is het echter zo dat in de slag van Hunain hij voor het eerst afgodendienaars betrok. Maar de juiste opvatting is dat hij geen hulp heeft gezocht. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam elke hulp van een afgodendienaar tijdens de slag bij Badr ontkende, in een tijd waarin er grote behoefte en belang was voor ieder mens. Nu waren de moslims zo talrijk dat volgens de Koran hun grote aantallen een bron van trots waren geworden. Waarom zou er dan nog behoefte zijn aan de hulp van een handvol afgodendienaars? Daarom heeft de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op geen enkele manier een afgodendienaar opgenomen. Ook riep hij geen enkele afgodendienaar op om aan de strijd deel te nemen. In plaats daarvan, uit de gedetailleerde verslagen in de biografieën van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, wordt het duidelijk dat veel mensen uit Mekka zich uit eigen initiatief bij het leger aansloten, alleen om het gevecht te aanschouwen en uit hebzucht naar buit. Ze gingen mee met de gedachte: de moslims zullen zeker de overwinning behalen. Laten we getuigen zijn van het schouwspel en deel hebben in de buit. Er waren inderdaad ook kwaadwillende afgodendienaars die zich aansloten met de bedoeling om, door niet in staat te zijn de vernedering en schande van de verovering van Mekka te vergeten, net zoals ze tevergeefs hadden geprobeerd de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in Mekka te vermoorden. Ze kwamen hier ook, denkend dat als de vijand er niet in slaagde hem te doden, misschien vinden ze een kans om wraak te nemen. En zij, God verhoede, na'udhu billah, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zouden doden om wraak te nemen en hun harten te bevredigen. Niettemin vertrok een leger van 12.000 man uit Mekka en na een reis van 3 dagen, of volgens sommigen 5 dagen, bereikten ze de vallei van Hunain. Onderweg, wanneer een schild, een zwaard of een ander bezit van de metgezellen viel, riep Abu Sufyan bin Harb de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aan: geef dit maar aan mij, ik zal het oppakken. Totdat zijn kameel volgeladen raakte met zulke spullen. Hazrat Sahal bin Hanzaliya vertelt dat hij naast de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam liep op de dag van Hunain. Ze reisden een lange afstand totdat het avond werd en hij samen met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bad. Toen kwam er een ruiter en zei: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, ik ging voor u uit totdat ik zo'n en zo'n berg beklom. En ik zag dat de mensen van Hawazin waren verzameld met hun vrouwen, hun kamelen, hun geiten en hun dieren. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dit hoorde, glimlachte hij en zei: morgen, als God het wil, zal dit de buit van de moslims zijn. Toen vroeg hij: wie zal vannacht de wacht over ons houden? Anas bin Abi Marsad zei: ik zal dat doen, o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam. Hij zei: bestijg dan je paard. Hij besteeg zijn paard en kwam bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf hem de opdracht: ga die bergpas in. Het ging niet alleen om het bewaken. Integendeel, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam beval hem om te gaan om de omgeving te overzien en in de gaten te houden. En hij zei: ga naar zijn verheven plaats, opdat wij 's nachts niet wegens u misleid worden. Dat wil zeggen, opdat u niet nalatig bent en de vijand ons in de maling neemt. De volgende morgen ging de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar de gebedsplaats. Hij verrichtte eerst 2 rakaat van sunnah gebeden voor Fajr. Toen werd de oproep tot gebed gegeven.
en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam begon het gebed te leiden. Zijn gezicht was naar de bergpas gekeerd. Toen hij het gebed had geleid en voltooid, zei hij: Verheug u. Ik verkondig u dat uw ruiter is teruggekeerd. Hiermee wordt de metgezel bedoeld die was aangesteld om uitkijkdienst te doen. De metgezellen zeiden dat ze door de bomen in de bergpas begonnen te kijken, totdat hij verscheen en voor de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam ging staan. Hij begroette hen met de vredesgroet en zei: Ik bleef doorgaan totdat ik de verhoogde plek in de bergpas bereikte, waar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam mij naartoe had geleid. In de ochtend beklom ik beide valleien, maar zag niets. De boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam vroeg: Ben je tijdens de nacht afgedaald? Hij antwoordde: Nee, behalve om te bidden of om mezelf te ontlasten. De boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam zei tegen hem: Het paradijs is voor jou verplicht geworden. Dat wil zeggen dat u een goede plicht hebt vervuld, een goede dienst hebt gedaan. Er wordt melding gemaakt van spionnen onder de afgodendienaars. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bereikte Hunain in de nacht van dinsdag 10 Shawwal ten tijde van het Isha-gebed. Malik bin Auf had 3 mannen van de stam van Hawazin als spionnen gestuurd en hen de opdracht gegeven zich met de moslims te vermengen en hun leger nauwlettend in de gaten te houden, om dan terug te keren en uitgebreid te rapporteren. Toen de 3 terugkwamen, waren ze zichtbaar geschokt en overstuur. Malik zei tegen hen: Wee jullie, wat is er met jullie gebeurd? Zij antwoordden: We zagen blanke mannen te paard. Bij Allah, als er een strijd uitbreekt, zullen we niet kunnen weerstaan wat we hebben gezien. Bij Allah, we kunnen zelfs degenen op aarde niet bestrijden. Hoe zouden we dan degenen uit de hemelen kunnen trotseren? Als jij ons advies opvolgt, keer dan terug met jouw volk. En als anderen zien wat wij hebben gezien, zullen ze net zo ontzag hebben als wij. Malik antwoordde: Mogen jullie ten onder gaan. Jullie zijn de lafste van het hele leger. Uit angst dat hun woorden paniek zouden zaaien onder de gelederen, hield hij hen tegen en zei: Vertel me over een dapper man. Iedereen wees naar een bepaalde man en was het erover eens dat hij echt moedig was. Malik stuurde hem. Maar ook hij keerde snel terug met hetzelfde ontzag, vervuld als de 3 voorafgaanden. Malik vroeg hem: Wat heb je gezien? De man antwoordde: Ik zag witte ruiters op gevlechte paarden. Ik had niet eens de kracht om er naar te kijken. Bij Allah, ik ben overweldigd door een angst die je nu bij mij ziet. Ik kan het niet overwinnen. Het zou beter voor ons zijn om ons terug te trekken. Desondanks bleef Malik bin Auf op zijn besluit terugkomen. Het verschijnsel dat de vijandelijke spionnen zagen is door historici op 2 manieren geïnterpreteerd. Eén visie is dat ze engelen zagen en bang door hen werden. Een andere visie is dat toen ze het moslimleger zagen, ze werden overvallen door een goddelijk ontzag, dat hun harten zo diep trof, dat de angst hen overmande. Hazrat Salama bin Aqwa vertelt: We hebben samen met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een aanval op Hawazin gelanceerd. En terwijl wij 's morgens met hem aten, arriveerde een man op een kameel. Hij liet zijn kameel zitten, bond zijn touw vast en kwam naar voren om met ons te zitten en te eten. Hij zat bij de metgezellen. In een andere overlevering wordt vermeld dat hij een gesprek begon met de mensen. We waren uitgeput op dat moment en hadden weinig paarden. Nadat hij met ons had gesproken, liep de man snel terug naar zijn kameel, maakte het snel los, besteeg het en begon in galop te vluchten. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zag hem en zei: Hij is een spion. Vang hem en dood hem. Een man van de Banu Aslam zette de achtervolging in op een kameel. Hazrat Salma vertelt: Ik besteeg ook mijn kameel en achtervolgde hem. Toen ik dichterbij kwam, greep ik de teugel van zijn kameel van voren vast
dwong het om te zitten, en zodra het neerknielde, sloeg ik de man met mijn zwaard en hakte zijn nek af. Hij viel op de grond. Ik nam toen zijn kameel, wapens en al zijn bezittingen en keerde terug naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg de mensen, wie heeft hem gedood? Zij antwoordden, Ibn Aqwa. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, dan behoren al deze bezittingen aan hem toe. Het aantal moslims tijdens de slag van Hunain bedroeg 12.000, terwijl de vijandelijke strijdkrachten 30.000 man telden. Met betrekking tot de slag van Hunain wordt soms het aantal vijanden als 30.000 gemeld, soms 20.000 en soms 4.000. De details hieromtrent zijn dat het werkelijke aantal krijgers 20.000 bedroeg. Maar als we de vrouwen en kinderen meerekenen, loopt het aantal op tot 30.000. Malik bin Auf had zijn beste boogschutters gekozen en plaatste ze op de omliggende bergen om de moslims in een hinderlaag te lokken. Hun plotselinge aanval zorgde voor een tijdelijke chaos en wanorde in de moslimgelederen. Er waren ongeveer 4.000 hinderlaagschutters. Malik bin Auf, de commandant van de Banu Hawazin, organiseerde zijn leger op zo'n manier dat toen 2/3 van de nacht voorbij was, hij naar zijn troepen ging en ze opstelde op vooraf bepaalde plekken in de Hunain-vallei. Deze vallei had veel smalle passen en ravijnen en hij verspreidde zijn troepen erdoorheen om een hinderlaag te leggen. En een plotselinge aanval op de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zijn metgezellen uit te voeren. De formatie van de vijand was als volgt. Aan het front stond de cavalerie, achter hen de infanterie. Toen bestegen de vrouwen en kinderen kamelen, gevolgd door hun bezittingen, kamelen, schapen, geiten en ander vee. Bij het vertrek uit Mekka richting Hunain gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam opdracht een voorhoede van 1000 cavalerie van de stam Banu Sulaim te vormen, onder het bevel van Hazrat Khalid bin Walid. Toen het moslimleger de plaats Jairana bereikte tijdens de uren voor zonsopgang, verdeelde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het leger in 3 secties: de rechterflank, de linkerflank en het centrum. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stond zelf in het midden. Hij verspreidde grote spandoeken onder de Muhajirin en Ansar. Een banier van de Muhajirin werd aan Hazrat Ali gegeven. Een andere aan Hazrat Sa'd bin Abi Waqqas. En een andere aan Hazrat Umar Farouk. Onder de Ansar werd de Khazraj-banier gegeven aan Hazrat Hubab bin al-Mundhir. En de Aus-banier aan Hazrat Usaid bin Hudair. Verder kregen Hazrat Abu Burda bin Niyar, Hazrat Lubaba bin Abdul Mundhir en Hazrat Qatada bin Noman ook spandoeken. Daarnaast werden er ook kleinere vlaggen onder de verschillende groepen verspreid. Op de dag van de slag van Hunain zei iemand: vandaag zullen we niet verslagen worden vanwege onze aantallen. Dat wil zeggen dat ze ervan overtuigd waren dat de overwinning vastgesteld was vanwege hun grote aantal. Maar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had een sterke afkeer van deze uitspraak. Ook de heilige Koran keurde deze gedachte af en vermeldde het volgende vers. Toen jullie grote aantallen jullie trots maakten. In de slag van Hunain kregen de moslims aanvankelijk de overhand.
Door de felle aanval van de vijandelijke hinderlaag ontstond er echter chaos. En de moslims leden tijdelijk een tegenslag, zoals eerder beschreven. Uiteindelijk behaalden de moslims echter een beslissende en glorieuze overwinning. De details van dit incident zijn als volgt. Er wordt algemeen verteld dat het moslimleger de vallei van Hunain binnentrok, onder dekking van de duisternis van de dageraad, en zich er niet van bewust was dat de vijand al was gearriveerd en hun beste boogschutters in hinderlagen in de ravijnen hadden gepositioneerd. Terwijl de moslims de vallei introkken, lanceerden de boogschutters een plotselinge en gecoördineerde aanval, waardoor de moslims zich verspreidden en terugtrokken. Op een gegeven moment waren alleen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en een paar van zijn metgezellen standvastig. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bleef de moslims oproepen om terug te keren en het leger hergroepeerde zich, vocht dapper en versloeg de vijand zo grondig dat ze het slagveld verlieten. Deze overlevering is afkomstig van Sirat ibn Hisham. Maar een rapport in Sahih al-Bukhari presenteert het incident met enigszins andere details. Er is een overlevering van Hazrat Bara bin Azib radiyallahu anhu, die aanwezig was bij de slag van Hunain, die op verschillende plaatsen in Sahih al-Bukhari is vastgelegd, waarin hij zegt: toen we de Banu Hawazin aanvielen, werden ze verslagen en sloegen op de vlucht. Toen we de oorlogsbuit begonnen te verzamelen, werden we overladen met pijlen, waardoor de jongeren die zich niet konden beschermen op de vlucht sloegen. Wat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam betreft, op dat moment bleef hij standvastig waar hij was op het slagveld. De verteller Bara bin Azib zegt: ik zag de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op zijn witte muilezel en Abu Sufyan bin Harith hield de teugels vast. En de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: ik ben de profeet. Dit is geen leugen. Ik ben de zoon van Abdul Muttalib. Zonder deze overlevering van Bukhari zou het lijken dat er 2 fasen waren in de slag van Hunain. En dit is de mening die over het algemeen door historici wordt aangehangen. Ten eerste toen de moslims vluchtten vanwege de plotselinge aanval. En de tweede fase waarin de moslims zich hergroepeerden en een aanval uitvoerden die de vijand vernietigde. Als deze overlevering van Bukhari echter de basis wordt gemaakt, wat het meest geschikt lijkt, waren er toen 3 fasen in de slag van Hunain. De eerste fase was toen het moslimleger onbevreesd de vallei van Hunain binnentrok, waarop het vijandelijke leger zich terugtrok. Toen de moslims zagen dat ze zich terugtrokken, hield een deel van de moslims zich bezig met het verkrijgen van de oorlogsbuit. In de tweede fase, de 4000 ervaren boogschutters die in het geheim in de bergpassen waren gestationeerd door de bevelvoerende generaal Malik bin Auf, zagen dat het moslimleger de vallei binnenkwam. En dus lanceerden ze plotseling een woeste aanval met pijlen. De Banu Hawazin waren de beste boogschutters van Arabië. In de duisternis van de ochtend, toen een deel van de moslims bezig was met het verzamelen van hun oorlogsbuit, en waaronder de Mekkaanse nieuwe bekeerlingen waren, in wiens harten de islam nog niet stevig wortel had geschoten, en ze hadden geen pantser, maliënkolder of enige vorm van verdedigingsuitrusting om zich tegen de pijlen te beschermen. Om de plotselinge pijlenaanval te overleven, sloegen deze mensen op de vlucht. Ze hadden ook rijdieren, en toen ze plotseling begonnen terug te trekken, ontstond er een soort stormloop. En de kamelen en paarden begonnen te rennen. De dieren schrokken en de bergpas was behoorlijk smal, waardoor de dieren over mensen heen liepen. Hazrat Khalid bin Walid radiyallahu anhu raakte ook gewond door deze stormloop en viel van zijn paard. En het moslimleger verspreidde zich. Dit is ook vastgelegd in een geschiedenisboek. De derde en beslissende fase was, zoals verteld, door Hazrat Anas bin Malik radiyallahu anhu. De leidende gelederen van het leger vluchten.
Het contingent van Banu Sulaim was het eerste dat vluchtte, gevolgd door de nieuwe moslims uit Mekka. En toen volgden de mensen over het algemeen dit voorbeeld en vluchten verslagen, zonder enige zorg voor iemand anders. Dit zorgde ervoor dat er zoveel stof opsteeg dat men niet eens de palm van zijn eigen hand kon zien. In alle veldslagen waaraan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam deelnam, is het meest opvallende aspect dat ongeacht de situatie op het slagveld, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam standvastig en dapper bleef in elke strijd. De gelijkenis waarvan men nergens anders vindt. In een tijd waarin de dapperste mensen vluchten, bleef de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aanwezig als een pilaar. Hazrat Anas bin Malik stelt: de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was de mooiste, de meest genereuze en de dapperste van alle mensen. Hazrat Bara bin Azib vermeldt dezelfde slag van Hunain en zegt: toen iedereen zich verspreidde en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam alleen achterbleef met een paar van zijn metgezellen, terwijl de vijand oprukte naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, trok hij alleen op de vijand af, terwijl hij met luide stem riep: ik ben de zoon van Abdul Muttalib. De verteller zegt: bij God, toen de strijd zijn hoogtepunt bereikte, zouden we onder de bescherming van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam komen. De dapperste persoon werd degene beschouwd die het dichtst bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bleef. Bij die gelegenheid waren de moed en dapperheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zo groot, dat, toen hij alleen was, hij zijn muilezel aanspoorde in de richting van de vijand te gaan. Hazrat Abbas zegt: Abu Sufyan bin Haris en ik bleven naast de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en verlieten hem geen moment. Toen het volk zich verspreidde, begon de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn muilezel op de vijand af te sturen. Op dat moment pakte ik de teugels vast en vermijdde dat de muilezel sneller ging. Abu Sufyan bin Haris hield de stijgbeugels vast. Volgens een overlevering, Hazrat Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu, die destijds ook bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was, greep de teugels van de muilezel vast en probeerde het tegen te houden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei tegen mij: O Abbas, roep het volk van de boom. Hiermee worden degenen bedoeld die in Hudaybiyah hadden beloofd hun leven te offeren. Hazrat Abbas, die een luide stem had, zei: ik riep met luide stem: O mensen van de boom, waar zijn jullie? Hij zegt: bij Allah de Almachtige, toen de mensen mijn stem hoorden, keerden ze terug zoals een koe terugkeert naar haar kind. Die mensen begonnen te roepen: wij zijn hier, o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam. Wij zijn aanwezig, we zijn aanwezig. Ze keerden hartstochtelijk terug en begonnen de vijand te bestrijden. Deze overlevering komt van Sahih Muslim. Er wordt vermeld dat toen het moslimleger zich verspreidde, er een paar mensen bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam waren. Er wordt geschat dat hun aantal ergens tussen de 400 en 300 ligt. De reden voor een afwijking in de cijfers is dat er een paar mensen waren die bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam waren, terwijl de anderen op andere plaatsen vochten. Op deze manier zouden er ongeveer 300 mensen op het slagveld zijn geweest. Of het aantal mensen naast de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zou zijn gestegen en gedaald. Degenen die slechts 3 of 4 mensen observeerden, vermelden dat, terwijl degenen die 10 tot 12 mensen zagen, dat aantal noemden. Degenen die nog grotere aantallen zagen, vermelden dat aantal. Hoe dan ook, er was een punt waar slechts een paar mensen achterbleven naast de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. In een andere overlevering wordt vermeld dat iemand tegen Hazrat Bara zei: O Abu Amara, ben jij gevlucht op de dag van Hunain? Hij zei: bij Allah, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam keerde zich niet om. Er waren echter sommigen onder zijn metgezellen, zoals de haastige jongeren die geen of heel weinig wapens hadden. Terwijl ze tegenover een natie van boogschutters stonden die bekend stonden om het feit dat ze hun doel nooit misten.
Dat wil zeggen de Banu Hawazin en het contingent van de Banu Nasr. Ze schoten voortdurend pijlen af en het gebeurde zelden dat een pijl zijn doel niet bereikte. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ging op weg naar het leger, terwijl hij op zijn witte muilezel reed, die geleid werd door Hazrat Abu Sufyan bin Harith. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam steeg af en hij zocht hulp bij Allah en zei: Ik ben de profeet, dit is geen leugen, en ik ben de zoon van Abdul Muttalib. Iyas bin Salama vertelt dat zijn vader Salama bin Aqwa zei: We gingen naar de slag van Hunain samen met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Toen we oog in oog kwamen te staan met de vijand, ging ik verder en beklom een berg. Toen ik iemand van de vijand tegenkwam, ik heb hem met een pijl geraakt en daardoor verstopte hij zich voor mij. Ik begreep niet wat er met hem gebeurde. Ik zag mensen uit een andere bergpas komen. En er was een gevecht tussen hen en de metgezellen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En de metgezellen keerden zich om. Ik keerde verslagen terug. Ik had 2 lakens bij me. 1 had ik vastgebonden en de andere heb ik over mezelf getrokken. Mijn kledingstukken begonnen open te gaan, dus ik pakte ze allebei op en liep een stukje achteruit. Gedurende dit liep ik langs de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hij reed op een wit-zwarte muilezel. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: Ibn Aqwa heeft iets zorgwekkends gezien. Waarom rent hij terug in zo'n toestand? Terwijl hij het incident noemde van het doorstaan van pijlen en het vervolgens terugtrekken, zegt Hazrat Muslih Maud radiyallahu ta'ala anhu: Tijdens de slag van Hunain, toen de moslims hun houvast verloren door het intense vuur van pijlen door de vijanden, ging de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vooruit om de vijand te trotseren met slechts een handvol metgezellen om hem heen. Toen Hazrat Abu Bakr de intensiteit van de aanval van de tegenstander zag, wilde hij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tegenhouden en rende zelfs vooruit om de teugels van zijn paard vast te pakken. Maar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: Laat de teugels van mijn paard. Hierna ging hij verder, terwijl hij het volgende couplet reciteerde: Ik ben een profeet van God, geen leugenaar. Ik ben de zoon van Abdul Muttalib. Door te zeggen: Ik ben de zoon van Abdul Muttalib, verwees hij naar het feit dat op dit moment schieten 4000 vijandelijke boogschutters pijlen af. Dat ik onder zulke omstandigheden vooruitgang boek, lijkt mij ver boven de capaciteiten van de mens te liggen. Niemand mag dus denken dat ik goddelijke kracht bezit. Ik ben de zoon van Abdul Muttalib en een sterveling. Het is enkel en alleen omdat ik een profeet ben dat de hulp van Allah de Almachtige met mij is. Niet iedereen vluchtte. Hierover zijn bepaalde overleveringen. Imam Nawawi schrijft: Niet iedereen is gevlucht. Eerder de mensen in Mekka wier harten verzoend moesten worden. De huichelaars en sommigen van Mekka. Zij die zich bij deze strijd hadden aangesloten, maar nog niet tot de islam waren toegetreden. Zij waren het die op de vlucht sloegen. Deze onverwachte tegenslag deed zich voor omdat de vijand onmiddellijk een regen van pijlen afvuurde. Niettemin is de uitspraak van Imam Nawawi juist dat dit zeker niet het geval was dat alle moslims uit angst en paniek van het slagveld wegvluchten. Het waren alleen de nieuwe bekeerlingen van Mekka, onder wie zich ook enkelen bevonden, die zich niet met oprechtheid van hart hadden aangesloten, die zich terugtrokken. Ze waren de strijd ingegaan uit hebzucht naar oorlogsbuit, of slechts als omstanders. Het feit is dat dankzij hun vlucht en het uitstekende boogschieten de paarden van andere moslims schrokken. De rijdieren renden weg en namen hun ruiters mee. Op deze manier rende een groot deel van hen weg. Ze zijn niet opzettelijk weggelopen, het waren veeleer hun rijdieren die geschrokken waren en daarom omkeerden. Hierdoor werden ook loyale en trouwe moslims tijdelijk hulpeloos. Hoe dan ook, er zijn hierover nog verdere details, die als God het wil in de toekomst vermeld zullen worden.
Vandaag begint ook Jalsa Salana Duitsland. Alle aanwezigen moeten bidden dat Allah de Almachtige hen in staat stelt de doelstellingen van Jalsa te vervullen. Ze moeten niet samenkomen met de gedachte dat het slechts een festival is. Gedurende deze dagen zouden ze eerder moeten beloven om permanent hun intellectuele, praktische en spirituele omstandigheden te verbeteren en ernaar te streven dit te doen. Vooral in deze dagen besteed uw tijd aan het gedenken van Allah en aan gebed. U moet niet alleen voor uzelf en uw nakomelingen bidden, maar u moet ook bidden voor het succes van de Jamaat en voor de bescherming van Allah de Almachtige tegen het kwaad van elke tegenstander en dat hun kwaad uitgeroeid wordt. Mogen Allah de Almachtige tegen hun kwaad beschermen. Met elke dag die voorbij gaat, doet er zich een nieuw verontrustend incident voor in Pakistan. Mogen Allah de Almachtige snel de middelen verschaffen, zodat deze tegenstanders ter verantwoording kunnen worden geroepen. Bid voor de algemene vrede van de wereld. Door hun eigen daden brengen wereldse mensen zichzelf steeds dichterbij hun eigen ondergang. Mogen Allah de Almachtige ons beschermen tegen deze verschrikkelijke vernietiging. Bid ook voor de Palestijnen. De Israëlische regering heeft alle grenzen van onrechtvaardigheid en wreedheid overschreden. Het lijkt erop dat ze de Palestijnen van de aardbodem willen wegvagen. De wreedheden tegen de onderdrukten, kinderen, vrouwen, ouderen, zieken en onschuldigen hebben nieuwe uitersten bereikt. Ze worden openlijk afgeslacht. Nu zijn zelfs sommige wereldlijke politici en regeringen in zekere mate hun stem aan het verheffen en zeggen dat dit verkeerd is en dat er een einde aan moet komen. Maar de Israëlische regering is niet bereid om zelfs naar hen te luisteren. De roes van rijkdom en macht heeft Israël, Amerika en hun bondgenoten tot de uiterste grenzen van arrogantie en onrechtvaardigheid gedreven. Ook de moslimregeringen doen niets. Als ze niets doen, dan kunnen ze op zijn minst hun praktijken verbeteren en zich voor Allah de Almachtige neerwerpen, opdat Allah de Almachtige hen zal helpen. Als ze het maar eens zouden begrijpen. Op dezelfde manier begaan moslims onrecht tegenover andere moslims. Mogen Allah de Almachtige hen ervan weerhouden dergelijke onrechtvaardigheden te begaan. Vandaag is het onze plicht als Ahmadis om, waar we maar kunnen, onze stem te verheffen tegen alle onrecht. We moeten vooral bidden en bidden vanuit de diepte van ons hart. Mogen Allah de Almachtige ons daartoe in staat stellen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم ودوه يستجب لكم ولذكر الله